Het schaart van een overloon is overgegaan in andere handen. En dat neigt tot een forse uitbreiding. Peter Koppes van de dorpsraad Holthee Smakt. Daar zullen jullie niet in alle opzichten blij mee. Daar zijn we absoluut niet blij mee. Het is nog niet overgegaan, maar per 1 april, ja, als de raad zegt dat het doorgaat, dan gaat het over naar Leisurelands en daar zijn we absoluut niet blij mee. We juichen het wel toe, ja, dat ze dit groots willen aanpakken, maar dat daarvoor de Holthese dijk moet afgesloten moet worden, dat gaat ons veel te ver. Want daar zit vooral de pijn. Hè? Jullie kunnen je niet voorstellen dat de Holthese dijk uit het wegnet weggenomen wordt. Nee, dat kunnen we ons zeker niet voorstellen. Dit is onze belangrijkste slagader, om het zo maar te zeggen, naar Overloon toe. Ja, en die wordt door heel veel uit ons dorp, wordt dat traject wekelijks een paar keer gereden. Ja, heel veel verenigingen werken samen met Overloonse verenigingen. Noem bijvoorbeeld de voetbalclub, de ponyclub. Ja, we zijn meer qua consumptie gerelateerd aan Overloon. Ja, waarom die Vierlingsbeek? Overloon heeft meer te bieden wat dat betreft. En de mensen gaan daar naartoe. Die ader wordt straks helemaal afgesneden. Want dat zou dan betekenen dat de uitbreiding zo ver gaat, inclusief deze Holthese dijk? Ja, zover wil men het laten gaan. Maar ik vind dat ze dat niet moeten doen. Kijk, dat ze dat voor een weekend afsluiten als er evenementen zijn, oké. Okay. Ja, en als ze het permanent af willen sluiten, nou, dan moeten ze maar zorgen voor een veilige tunnel eronder door of een viaductje eroverheen. Maar ik vind het te ver gaan om de Holthese dijk zomaar af te sluiten. Die ongerustheid, gekoppeld aan de status waarin het plan nu verkeert? Ja, we moeten nu actie ondernemen en niet als het straks door de raad te ja is gezet. Dus we zullen alles in het werk stellen om dit te voorkomen. We juichen het toe dat ze hier dit groots aan gaan pakken, maar de Holthese dijk afsluiten, absoluut niet. Wanneer zou die beslissing al of kunnen vallen? Die zou het eind september kunnen vallen. Dan wordt door de raad beslist of ze wel of niet met de Leisurelands akkoord gaan. Maar ze kunnen ook akkoord gaan en afspraken maken dat de Holthese dijk open blijft. En daar gaan wij voor. We juichen het toe dus, want ik zeg het nogmaals, wat ze hier gaan doen. Ja, heel groots aanpakken, prima. Ja, maar laat die Holthese dijk alsjeblieft open. En als er evenementen zijn, sluit hem gewoon voor een weekend af. Klaar. Wij zien ook mogelijkheden, zeker voor Overloon en de gemeente Boksmeer. Ja, qua recreatie, Overloon staat al heel goed aangeschreven. Als dan het schaars van, als dat groots aangepakt gaat worden en het heeft succes, is dat alleen maar heel positief. Jullie werken wat dat betreft ook samen. Holthese Smakt is een dorpsraad en vanuit Overloon ook werkgroepen om die Holthese dijk serieus aan te pakken. Ja, ja, we hebben een werkgroep samengesteld. We zijn eerst als dorpsraad met Overloon in overleg gegaan. Nou, Overloon die wou hetzelfde ook met ons gaan doen, dus dat sloot al heel goed aan. We hebben daar afspraken gemaakt dat ieder dorp een werkgroep gaat maken en die werkgroepen gaan gewoon samenwerken. Daar is ook uitgekomen, die circulaire die afgelopen zondag door het dorp rond is gegaan, die ook naar de pers toe is gegaan, die naar alle gemeenten, alle fracties, naar iedereen eigenlijk toegegaan is, naar de Griffie, noem maar op. Ja, om dit duidelijk te maken dat dit niet kan. Mensen willen misschien reageren, dat kan op jullie website, die luidt. De mensen kunnen reageren bij ons op de website, daar hebben we een speciaal e-mailadres aangemaakt, smaktholtis.nl.